Nou, wij zijn hier bij maatwerkondersteuning in Gorrediek. Een dagbesteding voor mensen met lichtverstandelijke beperking. En wij maken in opdracht van klanten wij in ons geval tuinmeubels, kosten. En zei ik vogelhuisjes, hè? We gaan ook de vogelhuisjes inderdaad. We moeten onder andere beginnen met zagen, schuren en zo gaan we door met de... In elkaar zetten. Ja, precies. Zetten. Die worden volgens mij allemaal in de gemeente opstaan op Ekenbjem hong voor de eikenprocessierups. En die vogels die eten die eikenprocessierups erop. Nee, aan de onderkant. Wat nou? Achterkantjes te licht. De onderkant is wat te klein. Wat heb je nou ook in dit? Alwin? Ja. De onderkant is wat te klein. Dan moeten we een grotere maken. Dit is net een gewoon bedrijf, hè? Wat is dit voor bedrijf? Mensen met die een kleine beperking hebben. Het is puur op een dagbesteding werken. En je kan gewoon op je eigen tempo je werk doen. En dat het vaak echt net in één dag klaar hoeft. En ja, dat is een soort begeleiding krijgt bij dingen. Dus zoals een liedse beperking, wat is die liedse beperking? Ik ben meer langzame leerder. Vind je dat vervelend? Nee, ik vind het niet vervelend. Dan leest het vanzelf, gewoon trot de baan. Ja, dan is het vanzelf handig in. Achterkantjes, dekseltjes. Deze ding die rooster rood op. Die rooster zo op. Die vouw staat dubbel. En dan komt er hierin. Was dit al lang, Jannie? Ja, een tiertje. Dus ik vind het ook een mooi werk, ja. En dan heb je wat in eigen kantoor, hè? Ja, een eigen baan, een eigen hoekje, lekker rustig, radio op achterom en dan aan het werk. Ja. Dus, Hey, hallo. Hallo. Wie is dit, Jan? Ik vind het een mooi werk, om dat jongen. Ja, dat is prachtig werk. Ja. Helemaal goed. Dus ja. Wil ik op z'n even controleren of? Nou, eigenlijk nee, want Jannie doet het altijd wel goed. Ja, nee, prima. Maar ik kom even voor de gezelligheid. Waarom bist u hier op die plak? Ja, daar heeft een veilige meester nog niet in, een veilige, zoals Johan. Dankjewel, Jannie. Ja, dat is gewoon meester, dat is een beetje op een bouworkest. En dan heb ik een meester die vertrouwen in hebt meer. Dat zijn zoveel dingen die je mij maken. Hè? En dan kom je gewoon op een veilige manier en denk je van nou, als je wat hard kan je lekker aan de bel loeken. Dan krijg je toch zoiets van nou, dan krijg je ermee omgaan. En we praten, dat is een heel goed plak voor mij. Nou, de laatste stap. En hij is wel. Hij is klaar nou. Daar is Dieter.